niet zeggen dat je meteen 5 seconden later 20 shows hebt in het land. Nee. Ja. Dat is een hele circus, hè. Dat is een hele keten die weer in gang gebracht moet worden. Hè. Die trein die staat helemaal stil en voordat die op snelheid is, dat duurt wel even. Ik ga jullie onderbreken. Ja, voor de mensen die nu live binnenvallen op Facebook, we zaten al ongeveer midden erin. Maar ik ga hem toch nog even van het begin oppakken. Dit is de 3e editie van het voorprogramma. Dat is de 2-wekelijkse talkshow van Pop in Limburg. Die inzicht probeert te geven in welke impact de huidige crisis heeft op de Limburgse popsector. En de mensen die daarin actief zijn. Vandaag iets breder dan alleen Limburg, maar het haakje, dat ligt er in ieder geval. En we hebben het over hoe het de afgelopen tijd voor hen is geweest. Maar we hebben het zeker ook over de toekomst en de mogelijkheden die daarin liggen. In een Zoom-sessie, want het is natuurlijk nog coronacrisis en het is allemaal lastig. Dus alle panelleden zitten op een eigen plek. Ik zit samen met Jessie de Ledda in het kantoor van Pop in Limburg. En Jessie die houdt onder andere ook de Facebook-comments bij. Ook in de chat van Zoom, als je op Zoom meekijkt. Dus mocht je een vraag hebben of een opmerking, dan kun je die gewoon tijdens het gesprek stellen. En dan proberen we die nog mee te nemen in het gesprek. Voor de mensen die jullie nog niet kennen, even een rondje voorstellen wie er allemaal aan de virtuele tafel zit. En voor mij de eerste persoon, Ton Derks. Vertel even, wie ben je, wat doe je? Ik ben Ton Derks, ik ben de productie-advancer, productieleider. Ik doe heel veel shows voor Double V Concerts, Willem Venema. Zowel in Carré, AFAS Live, Ziggo, Tivoli Vredenburg, noem maar op. Daarnaast voor mij Michael Severens. Hoi, hallo. Ja, ik ben Michael Severens. Ik ben lichtprogrammeur, lichtontwerper. En ik werk voor festivals, werk voor Anne van Buren vast. Op dit moment helaas even niet meer. Eigenlijk alles wat met, vooral met dance scene te maken heeft. En dan Danny Retsko. Ja, ik ben Danny Retsko. Ik ben eigenaar van SLF Groep. En wij zijn een dienstverlener in de audiovisuele sector. Licht, geluid, beeld, podia, alles wat nodig is voor je evenement te kunnen laten slagen. Hè? Dat is wat wij doen. Tenminste, normaal gesproken. En dan, last but not least, en ik besef nu pas dat ik natuurlijk met jou had moeten beginnen. Want vrouwen eerst, sorry, Lisanne middag. Nee, gelijkheid in deze industrie. Ik ben Lisanne Middag en ik doe tourmanagement voor Matt Simons en Typhoon. Matt Simons is een Amerikaanse artiest, dus dat is veel buitenland. En Typhoon met name Nederland. En ik ben naast tourmanager ook artiestenmanager en geef les en projectleider. Dus ik doe wel meer daarbuiten, maar was voorheen wel voornamelijk tourmanager. Ja. Nou kan ik jullie allereerst vragen hoe het de afgelopen maanden met jullie is gegaan. Maar ik denk dat we ons allemaal wel een beetje kunnen voorstellen hoe het er heeft uitgezien. Ik ben wel benieuwd dat sinds 1 juni een aantal maatregelen versoepeld zijn. En voor veel mensen dus het gevoel was van we kunnen langzaam weer en we mogen langzaam weer. Dat is bij jullie denk ik heel anders. Voelen jullie misschien vergeten of hoe voelt dat op dit moment? Zitten jullie nog net op dezelfde plek als in maart? Of zit er wel een soort van verbetering op het stijgende lijn? Ik zie geen stijgende lijn. Ik heb een vriend en die vriend heet Excel. En daar tik je het aantal bezoekers van 30 in en een kaartje. En dan komt er een bedrag uitrollen. En dan weet je dat dat never nooit niet kan gaan gebeuren. En dat is ik denk dat is het verschil tussen ons en bijvoorbeeld de horeca. Die krijgen de ruimte om wat meer terrassen neer te zetten, wat meer stoelen. Dus die kunnen nog iets. Maar wat kunnen wij met 30 mensen? Ja, die ruimte ben ik ook mee eens. Die ruimte is er niet. Hè. En ik vind ook die maatregelen. Ik snap dat er maatregelen zijn. Maar waarop zijn die mensen geëikt en bedoeld? Hè? Mij lijkt meer logisch dat je dat op aantal vierkante meters per persoon gaat rekenen. En dan kun je al veel meer dingen doen. Hè? En dan kun je al in grotere zalen kleinere concerten doen. Want ja, goed, wij hebben ook het gevoel, wij staan stil. Hè? Kijk, we zijn met alles bezig, behalve wat eigenlijk ons vak inhoudt. Behalve de livestreams. De begrafenis op dit moment, hoe zuur het ook is. Maar ja, dat zijn de dingen die je nu moet van hebben. Maar als je echt met de passie met je vak wil bezig zijn, dat gaat niet, want je staat gewoon stil. Ja. Nou ja, dat stilstaan, ik ervaar dat zeker. Ik ervaar het zeker als stilstaan. Wat ik zeg, voor 30 mensen, wat kunnen we daarvoor doen? Er zijn genoeg kleinere podia en ook genoeg technici die daar iets mee kunnen. Maar dat is een fractie van de business die we hadden tot 16 maart. Ja, maar goed, maar kijk, er is een verschil ook van wat kan
en wat levensvatbaar is. Hè? Daar moeten we ook heel goed realistisch naar kijken. Nou, Dus als... wij waren levensvatbaar. Wij hebben onze eigen broek opgehouden tot 60 Ja, maar dat jaar. bedoel ik ook niet. Hè? Het is meer wat ik bedoel, kijk, met die 30 personen. Dat is niet levensvatbaar. Hè? Als je een voorstelling moet doen voor 30 personen, dat gaat niet. Hè? Dat kom je nooit uit de kosten. Hè? En dat is gewoon het grootste probleem. En daarvoor blijven we ook stilstaan. Hè? Want eigenlijk geven ze je een ruimte die geen ruimte is. Hè? Maar, de theaters mogen weer open, de concertzalen mogen open met 30 personen. Daar gaat niemand programmeren. En dat weten ze zelf ook wel in Den Haag. Hè? Maar dit is gewoon, ik zeg, dit is een farce. Hè? Want die zeggen, we geven ruimte, maar eigenlijk geven we niks. Dat is wat nu Guido gebeurt. Weijers heeft het natuurlijk wel interessant aangepakt. Mhm. Dus ik bedoel, dat is nog steeds natuurlijk niet echt een levensvatbaar concept. Maar het is wel, ik vind het wel een voorbeeld van... Oké, de kaders zoals we ze nu gewoon zien liggen, zijn niet werkbaar. Maar hoe kunnen we ze dan zo draaien dat ze wel werkbaar zijn? Want ik denk dat wat ze in Den Haag elke keer beslissen... daar zitten natuurlijk niet mensen zoals wij, zeg maar. Als in die echt in het veld staan. En dat is misschien ook al meteen het hele probleem. Dat we niet een heel sterke organisatie hebben in onze industrie... die daar gaat staan en die gaat zorgen dat er iets gebeurt. Dus de mensen die daar beslissingen maken, hebben die kennis niet. En ze maken een beslissing en er volgt een reactie. En dan gaan ze kijken, oké, hoe gaan we dan bijschaven? Dus ik denk dat een deel van het probleem ook bij onszelf ligt als industrie, eerlijk gezegd. En een gebrek aan kennis in Den Haag. Dus ik snap ergens wel dat het zo loopt, hoe klote het ook is. Maar ik snap wel dat het zo loopt, zeg maar. Ik denk het enige verzamelde geluid dat er tot nu toe is geweest, is de actie Liefde voor Muziek geweest. Ik bedoel, er zijn losse initiatieven geweest, maar dat is denk ik wel de enige als je zegt van, we zouden ons eigenlijk samen moeten grijpen of we zouden richting Den Haag één signaal af kunnen geven, dan is hem dat tot nu toe geweest. Hoe kijken jullie tegen die actie? Betekent die echt iets voor jullie? Ja, ik vond het fantastisch. Ik heb natuurlijk het woord ook meteen, ben ik ook meteen gaan ondertekenen. Ik denk overigens, wat we zeggen, dat we geen eenheid zijn. Ik denk ook dat het komt dat we verschillende takken van sport hebben. Ja, er zitten dus mensen in theater, er zitten mensen bij dans, er zitten mensen bij klassieke concerten. We zijn heel erg divers. En wat ik persoonlijk denk is één groot geluid, zoals bijvoorbeeld bij de horeca. Ik denk dat het effectiever is wat wij doen door allemaal speldenprikken uit te delen. Ja. Hé, paf, hier zijn wij. Hé, paf, hier zijn wij. En ik denk dat... Ik denk dat we dan ook een A van ons beestje zitten. Hè. We zijn vrij. Hè. We zijn een vrije beroep en we willen ook vrij voelen. En ons ergens in te organiseren is uiteindelijk heel moeilijk. Hè. Want dat haalt een stukje creativiteit weg. Hè. Kijk, als je kijkt naar heel veel sectoren, die proberen alles in bepaalde gelederen te duwen. Hè. De horeca, voor alle horeca geldt dit en voor alle horeca geldt dan dat. Ja. En onze sector wil dat ook niet. Hè. We willen om die vrijheden die we ons eigenlijk hebben, die willen we eigenlijk niet afgeven. Nou, daar moeten wij naar onszelf kijken. Hè? En dat maakt natuurlijk inderdaad dat er geen groot lobbynetwerk is van onze sectoren in Den Haag. Maar wij zijn wel, en dat is het, nu moeten we misschien wel meer ons woord laten horen. Want we zijn denk ik wel, wij zijn de motor. Hè? Want zonder ons is er geen tv-uitzending. Ja, eenvoudig, dan is er geen journaal. En zonder ons kan de minister-president ook echt geen persconferentie geven. Nee, en als dat wordt onderschat. En als er geen belichter is, ziet niemand de man. Nee. En als er geen geluidstechnicus is, dan hoort niemand de man. Ja. Nou, wat ik interessant vind om te weten, Lisanne, is hoe kijken artiesten nu naar ons? Naar iedereen die dienstverlenend is, naar hun toe? Ja, ik denk dat het per artiest wel verschillend is. Maar ik werk nu best wel nauw samen met Typhoon voor dat concept wat we aan het opzetten zijn. En dat is eigenlijk wel echt ontstaan vanuit gewoon het gevoel. Ik weet nog dat we begin april een meeting hadden met het hele live team. Waar dus iedereen in zat. Licht, geluid, tourmanagement, monitorman, alles. En dat we daarna echt zo heel erg het gevoel hadden van, maar wat kunnen we dan wel doen, weet je wel? Want je zag gewoon letterlijk, je zat allemaal in die Zoom-call. En je zag een soort verdriet in ieders ogen. Van ja, maar weet je, we hebben het zo leuk gehad. En wat kunnen we nu? En even los van het hele financiële plaatje, mis je gewoon om met elkaar die shows neer te zetten. Dus bij ons is dat wel, zeg maar, we zijn harder gaan nadenken en de mogelijkheden gaan denken. Ook omdat gewoon de hele familie, zoals we dat dan noemen, wilde weer bezig zijn. Dus kijk, dat is een voorbeeld van een artiest die daar heel erg over nadenkt. Maar ik zou het een artiest ook niet kwalijk nemen als hij daar niet direct over nadenkt. Het is wel heel charmant als hij of zij dat wel doet. Maar tegelijkertijd denk ik ook dat artiesten zelf misschien ook moeite hebben om hun broek op te houden. Dus
Het is een beetje van, ja, weet je, ik heb ook medelijden met iedereen om me heen. Maar ja, ik heb ook medelijden met mezelf. Tenminste, nu eigenlijk niet, want eigenlijk gaat het gewoon best wel goed met alles wat ik doe. Maar in het begin dacht ik wel van, ja, shit, wat ga ik nou eigenlijk de komende maanden doen? Dus je bent wel iets meer met jezelf bezig, denk ik, dan met elkaar. Ja, ik wil zo wel terugkomen op die plannen, onder andere het strand van en of de festivals in ieder geval waar je mee bezig bent, in welke mate. Ik ben wel even benieuwd wat er nu bij jullie speelt. Hoe komen jullie nu bijvoorbeeld rond op dit moment? Want jullie leven hiervan en het ligt zo goed als stil. Of er zijn initiatieven die op dit moment nog niet ervoor zorgen dat je de rest van het jaar door kunt. Ja. Nou, ik maak gebruik van de Tozo. Heel simpel. En, ja, want ik heb 0, ik heb niks. En het vervelende aan de Tozo voor mij bijvoorbeeld is dat ik werk vanuit huis. Ik heb mijn kantoor aan huis. Maar mijn vaste kosten, die lopen toch door. Dat zijn geen honderden euro's. Of ik heb niet zoals bijvoorbeeld Danny een pand met spullen. Maar ik heb ook wel vaste lasten. Nou is dit een bijstandsniveau uitkering. En ik moet daarvan zelfs nog mijn vaste lasten gaan betalen. Dus eigenlijk zit ik weer onder het bijstandsniveau. Ja. Maar goed, ik kan ervan eten. En ik ben blij dat men dat doet. Ik vind het ook goed dat het doet. Dat men het doet. Ik denk van de andere kant ook dat we dat verdiend hebben. Want wij hebben daar met z'n allen voor gewerkt. En wij hebben niet gewerkt van 9 uur tot 5 uur. Nee, we hebben gewerkt van 7 uur 's ochtends tot 2, 3 uur 's nachts. Of nog langer. Dus mag daar ook wel even iets voor terugkomen. Ja, maar ik denk ook wel, daar volg ik je wel in. Hè? Want kijk, ik denk dat wij inderdaad wel een hele hardwerkende sector zijn. En eigenlijk wel ook de laatste zijn die ooit ergens hebben aangeklopt voor €1. Hè? Bij werkinstantie dan ook. Hè? We hebben altijd gewoon hard gewerkt. Hè? We zijn, heel veel zijn ZZP'ers, zijn vrij beroepelijk. En ja, die hebben voor iedere euro gewoon gewerkt. Er is nooit iemand naar het arbeidsbureau gelopen. En als ergens banen wegvielen, is men gewoon doorgegaan. En dan denk ik wel dat je ook zeker ergens aanspraak op mag maken. Wij maken gewoon inderdaad, gebruik van NOW-regeling. Want ja, goed, we hebben gewoon heel veel loonkosten. We hebben nog een stukje omzet in de verkoop. En de rest is omdenken. We hebben 2 magazijnen. 1 magazijn die is leeg. Daar hebben we nou opslag staan met palletgoederen. Ja, je moet ergens je geld mee verdienen. Maar je bent met hele andere dingen bezig. Waar je eigenlijk bezig mee wilt zijn. Maar je zult wel moeten. Je moet omdenken. Want als je niet omdenkt, blijf je stilstaan. En dan gaat het niet meer. Ja, kijk, en dat is heel zuur. Want daar gaat heel veel energie in zitten. Want je wilt ook nog vooruit blijven kijken. Want je wilt wel aan de bal blijven van, ja, wat kan en wat mag daar niet. Hè? Alle initiatieven die komen, die ga je doordenken. Die ga je meedenken met mensen. Maar je moet ook af en toe realistisch zijn. Hè? Kijk, ik vind het ook in het begin hartstikke leuk dat al die mensen, die artiesten en die geluidsmensen allemaal bij die verzorgingshuizen langs gingen. Voor de mensen super, maar voor de branche killing. Want je staat er voor niks. En je moet geld verdienen. Kijk, ik denk bij mezelf, super initiatief, maar dan moet een zorgverzekeraar opstaan en zeggen, we vinden dat zo'n super goed initiatief. Wij vinden dat heel belangrijk en wij gaan de artiest en wij gaan die geluidsmensen daarvoor betalen. Want jullie doen iets heel sociaal en jullie hebben het heel zwaar. Nee, maar dat soort partijen zijn gewoon niet thuis. Kijk, en ik vind ook, we weten allemaal, als we met bands en met artiesten naar de radio en tv moeten, dan is er promotie, dan is er geen euro te krijgen, dan krijg je misschien een beetje vergoeding voor de benzine. En dan worden nu ook hele sociale programma's gemaakt, ook op de radio, en dan mogen artiesten komen. Maar die radiomaker krijgt salaris, die programmeur krijgt salaris, die discjockey krijgt salaris, iedereen krijgt salaris, maar die artiest die alweer niks heeft, die mag er weer voor niks zitten. Ja. Dan moet je als omroepvereniging opstaan. Maar dan moet je als omroepvereniging opstaan en zeggen, luister, nu hebben jullie het heel zwaar, en nu krijgen jullie wel iets van ons. Ja, maar dat mis ik gewoon. Nou, wat iedereen zegt, de premier zegt, we moeten het samen doen. Maar dat samen, dat mis ik wel ergens. Dat gevoel heb ik niet. En je bedoelt dan samen hoe samen de wereld naar ons kijkt. Het hele land, wij moeten samen door deze crisis heen, wordt gezegd. Ja. Maar dat mis ik een beetje. Het samen mis ik. Ja, kijk, en de zorg moet er hard voor werken, krijg je er ook hard voor betaald. En iedereen, maar de sectoren die stilstaan, die worden niet geholpen. Ja? Er is niks samen. Hè? Uiteindelijk moeten we het toch weer zelf doen. Want als je geen geluid laat horen, dan kom je ook nergens. Ton had het net even over die priktactiek. In ieder geval niet één geluid, maar proberen om vanuit verschillende hoeken op die manier te laten zien, constant te laten zien dat je er bent.
Maar als je dat op deze manier benoemt, worden jullie dan niet gewoon nog steeds niet gehoord? Mijn gevoel zegt dat we niet goed gehoord worden. Ja, maar dat ligt dan aan de geluidstechnicus. Ja, dat dacht ik ook, ja. Check 1, 2. Ja. Maar het is wel, ik heb wel het gevoel dat we niet echt gehoord worden. Hè. Er komen wel wat initiatieven, maar nee, kijk, het begon al, als je dan kijkt, ook met de steunmaatregelen, in het begin, ja goed, toen dit gebeurde, kreeg ik te horen tot er niks meer mocht. Dan zaten we hier met iedereen op kantoor en zoiets van, ja, wat nu? Want dit is echt gewoon een bam in 1 keer. Ja, dan komen steunmaatregelen. Nou, prima, ja, dan zullen we waarschijnlijk ook aanspraak op moeten gaan maken. En dan kwam al heel snel naar voren dat onze sector als eerste ook een keer, en die als eerste getroffen zijn, die niks mogen, die viel als eerste ook buiten het bord. Hè. Wij hadden nergens aanspraak om. En dat heeft weer te maken met zo'n rare SBI-codes, die je dan bij de Kamer van Koophandel krijgt. En dan zie je dat onze sector niet een noemenswaardige sector is in Den Haag gezien. Hè. Want we hebben dan een algemene code. En de algemene code kan weer nergens aanspraak op maken. Uiteindelijk is dat wel bijgedraaid. Maar dat heeft wel heel veel mensen en heel veel energie gekost om dat voor elkaar te krijgen. En dan zie je eigenlijk dat we het gevoel hebben wel dat onze sector ergens vergeten wordt. Maar hoe haal je dat stigma er dan af? Dat weet ik niet. We proberen ergens toch misschien iets je te organiseren aan de bel te trekken. Maar dat zijn lobby's. Ja, lobby's hebben gewoon jaren nodig. Kijk, en ook ingangen. Ja. Ik ben bijvoorbeeld lid van de Kunstenbond. En die zijn ook heel actief daarin. Maar wat ik zeg, onze sector is zo breed dat dat niet allemaal afgedekt wordt. En juist, ik heb wel een idee hoe wij onszelf heel goed op de kaart kunnen zetten. Dat ga ik nu niet vertellen, want dan gaan anderen met het idee ervan door. Dus daar kunnen we straks later nog wel eens over hebben. Ik heb wel een idee hoe we zoiets zouden kunnen doen. Wat mij persoonlijk opvalt, is dat bij alle persconferenties en alle spreekbeurten van de overheid wordt over van alles gepraat en wij worden nog niet eens genoemd. Nee. We worden nog niet eens genoemd van. We weten dat de entertainment business op dit moment niks te doen heeft. Tot 1 september. We vergeten jullie niet. Dat hoor ik niet terug. Nee. Dan zie ik de koning, fantastische man. Ik ben zeer koningsgezind. Die zegt dan ja, festivals, dat is ontzettend belangrijk. Dan denk ik, nou, de koning van Nederland zegt dat het belangrijk is. En vervolgens is het in Den Haag doodse stilte. En daar ben ik verbaasd. Daar ben ik verbaasd over. Dan denk ik van als we praten over lobby, dan denk ik, nou, dat is toch eigenlijk wel de mooiste lobby die we kunnen hebben. De koning van Nederland zegt dat ons beroep, ons vak, onze business, dat die belangrijk is. En daarna leg het mij maar. Dan is het stil. Ja, nee, het lijkt even stil. Ja, daar is dus op dit moment nog niet één ingang in of één oplossing voor. Ik vind het wel nog mooi om even het initiatief in België te noemen vandaag. Ik weet niet of jullie het gezien hebben. Jessie heeft ook de link in de chat van Zoom erbij gezet. Zet je hem ook even in de Facebook comments voor mensen die het willen zien. Ze hebben in Brussel vandaag 1000 zwarte kisten, zeggen dan zo mooi, neergezet. Oftewel de flight cases die nu normaal eigenlijk onderweg zouden zijn. Die naar alle festivals, alle evenementen overal ter wereld zouden vliegen en die nu leeg staan op de festivalweide om te laten zien dat in België op dit moment 80.000 mensen uit de evenementensector thuis zitten en dat ze eigenlijk maar één ding vragen en dat is, we willen een datum. We willen een datum waarop evenementen van 200 à 300 mensen georganiseerd kunnen worden. Wat zouden jullie al kunnen met 100 mensen? Is dat genoeg in juli? Of zoeken jullie eenzelfde datum of misschien wel iets heel anders? Ik persoonlijk zoek een datum. Echt een datum waarop we meer kunnen. 100 mensen is niet voor de hele branche, om de hele branche weer aan de gang te helpen. Dat is een hele kleine sector, of een heel klein gedeelte wat iets zou kunnen doen. Maar
om de hele sector overeind te helpen met 100 mensen. Nee. Ik heb een berekening, toen die 30 mensen, toen dat naar voren kwam, heb ik een berekening losgelaten. Want een ticketprijs van bijvoorbeeld €35, daar houden we niet €35 van af. Daar gaat al de BTW, de Buma en alles gaat daar al van af. Dan heb ik uitgerekend dat als je met 30 mensen in een zaal zit, hou je iets van €860 over per journaal. Als je dat met 100 doet, wordt het dan natuurlijk wat meer. Dan wordt het €2400. Wat kunnen wij met onze €2400, wat kun je daar voor grotere evenementen voor maken? Waar Ja. nog meer mensen komen. Ja, Lisanne, Economisch sorry, gezien maar. ik kom zo meteen bij je, want jij bent er natuurlijk wel al mee bezig. Ik wil nog Ja. heel even naar Michael, want ik ben wel benieuwd. Jij zou nu op tour zijn, neem ik aan. Ja, wij zouden nu volop in het zomerseizoen zitten natuurlijk, zoals iedereen. En de zomer is vooral Europa voor ons. Najaar en voorjaar doen we dan de rest van de wereld. Maar er gebeurt er gewoon helemaal niks. Nergens niet. Dus ik merk wel nu dat er inmiddels al wat partijen zijn opgestaan die online events aan het doen zijn. En daar ben ik mee gezegend dat dat voor mij nu wel wat werk oplevert. Dankzij mensen om me heen, goede collega's die opeens aanvragen krijgen en heel veel mensen nodig hebben, heel veel werkkracht nodig hebben. En aan mij denken, godzijdank. En aan wat voor evenementen moeten we dan denken? Of aan wat voor online diensten? Nou, dat is Tomorrowland. Dat is een van de festivals. En er zijn nog een paar waar ik dan niks mee te maken heb, maar die dan toch een online versie gaan maken. Dat betekent wel dat het wiel eigenlijk op dit moment uitgevonden wordt. Want het is natuurlijk nog nooit gebeurd dat je als bezoeker straks kan inloggen op een festival, je favoriete DJ of bandje kan opzoeken, zeg maar. En dat daar een hele show omheen is. 3D. Ja, dat is toch wel iets nieuws eigenlijk. Mag ik vragen, moeten mensen daar voor betalen? Ja, daar moeten mensen mogen betalen. Dan is Kijk, ietsje goedkoper dan een normaal kaartje. Ja. Maar daar is blijkbaar wel heel veel animo voor. Dat mensen natuurlijk ook thuis zitten en ze willen toch eruit. En uiteraard willen de artiesten ook meewerken. Want ook zij willen in de picture blijven en niet vergeten worden, zeg maar. Maar ik denk dat dat het belangrijkste is wat jij zegt, dat men in de picture wil blijven en we willen iets terugzien van artiesten. Het gevaar wat ik vind van allemaal online optredens en zo, is straks als het beter gaat, dan gaan we bezuinigen. En op welke sector, 3 keer raden, voor het koffieapparaat, in welke sector gaat het eerste... Dan zijn we aan de beurt. Ja. Dus dan wordt gezegd, maar toen konden jullie dat ook voor niks. Hebben jullie het zelf betaald, hé? Dat kan ik nu toch ook? Ik denk wel dat er een verschil zit natuurlijk binnen ons vak ook. Als je bijvoorbeeld voor de NOR werkt. En dat is waarschijnlijk toch iets minder commercieel dan de grote popfestivals en dancefestivals. Maar goed, ik bedoel, uiteindelijk zijn we natuurlijk allemaal zijn we hier wel dupe van. En ik denk dat de grote festivals die het absoluut zwaar hebben, die kunnen straks wel weer terug op hun benen komen waarschijnlijk als ze volledig open mogen. Maar, ook zij hebben nu natuurlijk een hoop verlies geleden met voorbereidingen die eigenlijk voor niks zijn. Maar nou je het hebt over festivals, dat is wat ik dus voortdurend terug hoorde uit de politiek voordat het ook echt stil werd. Massale evenementen. Nou, er is meer dan alleen Pinkpop, Zwarte Cross en noem maar op. Zeker. En wat is massaal, hè? Wat is ook massaal, hè? Want dat is hè? Wat is het getal massaal, hè? Vanaf wanneer wordt het massaal genoemd, hè? Is het vanaf 100 personen zoals ze nu denken? Of is het van 1000, van 5000? En ik denk dat we daarop zijn het wachten, op dat getal, hè? Want als we dan even terug gaan kijken, als je kijkt naar ons, waar wij ons meeste werk vandaan halen. Kijk, als de activiteiten tot 1000 personen terugkomen, dan denk ik dat heel veel mensen in onze branche weer aan de gang kunnen. Ja. De theaters kunnen weer, de meetings kunnen weer, de kleine festivals. Kijk, natuurlijk de grootschalige dingen, die blijven nog achter. Maar ik denk dat we 70% van de branche weer aan de gang krijgen. Als het tot 1000 personen mag.
Ja, absoluut. Ben ik met je eens. Ja, denk ik ook. Of 1000 of 2000 als er ergens een getal komt. En ik ben bijvoorbeeld met wat mensen van uit de politiek in gesprek om te kijken of het de mogelijkheid zou kunnen zijn. Ze hebben toen in verpleeghuizen gezegd, we gaan het aantal verpleeghuizen gaan we versoepelen en gaan we eens kijken hoe dat is. Dat is een pilot. Dan denk ik van nou, eigenlijk zou er bijvoorbeeld per provincie 2 evenementen kunnen zijn waarbij je gaat versoepelen. En zegt van nou laten we eens kijken wat er gebeurt als we dat gaan toestaan. Gaat dat dan enorm omhoog? Of blijft het hetzelfde? Of gebeurt er helemaal niks? En dat zou ik een interessant iets vinden. Om te zeggen, van, er komt een soort pilot waarin we kunnen zien, binnen of buiten, of wat dan ook, of binnen en buiten. Van, wat zijn daar de resultaten van? Dan weten we veel meer, want er wordt nu gewoon gezegd nee. Maar dat hebben we ook al gezien met de demonstraties, toch eigenlijk? Ja, ik zeg, eigenlijk hebben we die pilot al gehad. Ja. Dat wil ik net ook zeggen. Want blijkbaar kan het wel, hè? Want daar kan het wel. Hè? Want u zegt, we moeten allemaal gewoon betaalde demonstraties organiseren. Ja. Want ja, vrijheid van meningsuiting is blijkbaar een heel goed in dit land. En dat is ook heel belangrijk dat het er is. Alleen dan, mij deed het echt wel heel pijn wat daar gebeurde. Hè? Want ik vond het echt wel, ik denk van ja, wij worden echt gewoon stilgehouden, we mogen niks. Ook wel begrijpelijk in het begin van ja, luister, we weten allemaal niet waar we aan toe zijn. En oké, goed, wij als sector moeten ook onze bijdrage leveren. En dit mag opeens wel. En dat gaat gruwelijk mis in een aantal mensen. Er wordt nergens rekening mee gehouden. En blijkbaar kan het gewoon wel in de open lucht. Dus de pilot is geweest. Wat ik inderdaad vind, ik heb laatst ergens wat, er is 1 besmettingsgeval. Vandaag bekend geworden. Ik las het in de krant. 1 op de 10.000. Ja. Dan denk ik van nou, dan hebben we toch eigenlijk onze testcase al gehad. Ja, eigenlijk wel. Dus er is meer mogelijk, maar een of andere manier, en dat is precies onze sector in Den Haag, vindt men de vrije tijdsector blijkbaar niet belangrijk genoeg. Nou, ik denk niet alleen dat het in Den Haag zit, ik denk dat het ook bij het RIVM zit. Dat zijn mensen die met getallen, mijn vriend Excel, bezig zijn. Maar niet met de praktijk. Niet met wat kan of niet kan. Dus fysiek kan. Ik bedoel, als je gaat zeggen, je mag naar een optreden van een band. Oh, fijn. De zanger moet 8 meter van de begeleidingsband afstaan. En de eerste bezoekers 8 meter. En die moeten 1,5 meter uit elkaar staan. Mogen niet zingen, niet dansen, niet klappen, niet doen. Nou, dat is ons cadeautje aan jullie. En dan weet je het niet. Moeten wij jullie daar dan niet in helpen? Om dat soort dingen te kunnen weten? Ja. En maar we mogen wel, en dat vind ik heel belangrijk, we mogen wel met die hele band, die hele crew en al die bezoekers samen in een vliegtuig op stap. Die duurt lang, dat vliegtuig. Ik dacht, die komt er eerder in. Ja, maar daar ben ik wel ook van mening. Dat slaat ik ook nergens op. Nee, daar is een betere luchtbehandeling. Ja, maar er is geen betere luchtbehandeling in de open lucht. Ja, wat wil je nou? Dus dat denk ik bij mezelf ook daar wordt wel economisch gemeten. Hè? Want het is gewoon puur economie heeft dat te maken. Hè? Het heeft niks met mensenlevens of wat ook te maken. Het heeft gewoon puur met economie te maken. Maar hoe kun je dat dan gebruiken? Hoe kun je daar nou, want het speelt. Uiteindelijk ga je inderdaad nadenken, niet per se voor creatieve oplossingen. Want ik snap dat dat niet het heil is op dit moment. Maar je gaat wel zoeken naar, hoe kan ik nou op een andere manier laten horen dat er dingen wel kunnen. En als je zegt die pilot, dat is misschien wel toch wat de tuin van 2020 en het strand van 2020 gaat doen. Want dat is dan wel binnen de maatregelen, maar het laat wel zien dat binnen de maatregelen ook festivals... Het probleem is, wat wij doen, is als wij continu proberen binnen die maatregelen dit soort dingen te blijven doen, dat je jezelf in de voet schiet. Komen die uit die maatregelen. Want dan zeggen ze, het gaat toch, je kunt er voor 30 mensen 100 wat doen. Ja, dat is leuk om iets te laten zien wat kan. Maar het is niet levensvatbaar. En dat wordt vergeten. Ja, maar dat levensvatbare, dat is het gevaar. Want dan zegt men, jouw bedrijf is niet levensvatbaar. Jammer van. Ga maar asperges steken. Eervol beroep, niks mis mee. Maar dan kunnen we de mensen die in onze sector werken niet mee helpen. Maar ik vind zo'n idee van die flight cases. Hoe kom ik aan de link naar KLM? Sorry. Vind ik een heel goed idee. Want dat is een heel tastbaar iets. We moeten tastbare dingen neer kunnen zetten. Laten zien aan mensen.
Want En- als ik ga zeggen van, we zijn met dit bezig, we zijn met dat bezig. Nee, we moeten echt dingen laten zien en in omvang. En Is dat ook wat losgemaakt wordt nu met die allereerste uitspraak van Tim Akkerman, maar volgens mij uiteindelijk ook het optreden? Dat heb ik gemist, sorry. Oh, hij heeft allereerst toen dat hele vliegtuigverhaal ter sprake kwam, toen heeft Claudia de Breij daar een column over geschreven. Toen heeft ze geschreven, het kwam er eigenlijk op neer, ik ben een vliegtuig, want als ik een vliegtuig ben, dan kan ik opeens alles. En daarop heeft Tim Akkerman gereageerd, oké, maar dan ga ik een concert geven in een vliegtuig, want als het mag daar, dan kan ik, waarom zou ik dan niet in plaats van een steward op die plek gaan staan en daar muziek maken? Dat was eigenlijk een grap. Ja. Dat lijkt volgens mij nu uit te komen op dat hij het ook daadwerkelijk gaat doen. Moet ik even om me heen kijken? Volgens mij gaat hij het echt doen. Op woensdag 1 juli wil hij het concert plaats laten vinden in een loods waar een Boeing op staat geslagen. En daar kunnen dan 524 man, passagiers, in het vliegtuig zitten. Fantastisch. Ik hoop dat het vliegtuig van KLM is. Ja. We hebben net wat steun gekregen, dus die kunnen dat ding gratis ter beschikking stellen. Ja. Sponsoren. Het is een super initiatief natuurlijk. Hè. Kijk, alleen ook dit weer, het is een actie. Hè. Kijk, en het laat zien dat we een tegenluid willen geven. En dat is ook goed, maar uiteindelijk gaan we met dit soort acties niet onze brood terugkrijgen. Ons brood komt daardoor niet terug. En dat maakt het gewoon heel moeilijk. Wat wij nodig hebben is een datum. Wij moeten een datum hebben van een aantal personen. Dat is wat wij nodig hebben. Ja. Want dan kunnen we beginnen met voorbereiden. Want dan gaan we nu in deze tijd, wat eigenlijk heel zonde is, gaan we voorbereiden. Dan kunnen we ook echt op die datum aan de slag met z'n allen. Ik moet je heel eerlijk zeggen, ik leef van voorbereidingen. Ja. Ik werk. Ik heb jullie van tevoren gezegd, toen we nog niet live waren, dit is de 3e editie. Mensen zijn er nooit zo op tijd geweest. Ja. Bijna allemaal een half uur van tevoren, ready to go. Oké, geluidcheck, lichtcheck, ja, we kunnen gaan. Nou, is goed. Nou ja, dat zegt, het zit in het bloed. Dat zegt toch iets over ons. Wij zijn er als eerste, nog voordat de artiest binnenkomt, zijn wij er als eerste. En hebben we al die voorwaarden gecreëerd, waaronder de artiest zijn kunstje goed kan doen. En zoals ik in de documentaire Mannen in Zwart heb gezegd, als de artiest zijn kunstje goed doet, heeft het publiek een leuke avond. Het publiek betaalt uiteindelijk ons salaris. Nu indirect via de belastingen, maar we hadden liever direct met een ticketprijs. En daarom, ik heb van de week ben ik begonnen om nog een keer te kijken naar de documentaire. Ik zat er zelf in. Ik heb hem zelf mede gemaakt. Michael zat erin. En ik moet je zeggen, na 2 minuten heb ik hem bijna huilend uitgezet. Omdat er geen vrouwen in zaten, omdat het mannen in zwart heet. Daar moet je tegenwoordig ook mee uitkijken. Ja. Dus, dat had mensen in zwart, hè? Ja. Nee, we blijven mannen in zwart. Althans, daar ging die documentaire over. Maar ik heb hem bijna huilend uit moeten zetten. Ik dacht bij mezelf, hoe mooi was dit? Hoe fantastisch was het om te laten zien de mens achter het werk. En dit is er niet meer. Het is er niet meer. Het is 0. Het scherm staat op zwart. Mijn emoties, die mogen jullie best weten, mijn emoties wisselen echt van dag tot dag. De ene dag denk ik, oké, goed, ik ga wat anders doen. Nou, wat ga ik doen? Nou, ik ga mijn vrouw helpen met haar bedrijfje, met dit en dat en dat en dat. En dan komt er toch weer ergens een e-mailtje tussendoor, dan ga ik toch even iets doen. En dan denk ik, een uur later denk ik bij mezelf, nee, ik ga huilend in een hoekje zitten. Is dat bij jullie allemaal zo? Dat het zo schommelt? Ja. Ja, nee. Wel, hè, je mist wel hetgene waar je met vak mee bezig bent. We proberen vooral wel om te denken. En de ene dag denk je, ja goed, en zeker als er weer leuke dingen ertussen doorkomen, we denken, dan kunnen we verder. Een andere dag ben je ook wel echt wel denken van, ja, hoe lang gaat dit nog duren? Hoe lang houden we dit vol? Hoe lang houden de mensen aan de gang? Dat zijn wel hele moeilijke dingen. Ja, en dat is die onzekerheid. Dat is hetgene wat het probleem is. Hè? Dus die onzekerheid. Hè? Kijk, we hebben allemaal, goed, we zijn allemaal wat ouder al. We zijn nu al heel jong.
En we hebben ook allemaal die crisis uit 2008, 2013 meegemaakt, waar ergens ook een dipje was. En daarna nog de cultuurkaalslag van Rutte. Volgens mij het eerste kabinet al. Ja, meteen. Bang. Dat hebben we ook allemaal meegemaakt. Maar daar is het heel duidelijk. Dat is weg en je kan vooruit. Maar nu is alles weg, maar je mag niet vooruit. Je wordt gewoon vastgehouden. Je kunt niet vooruit. Je kunt ook niet vooruit, omdat je die datum niet hebt. Nee, ik denk daar ben ik met je eens. En dan, weet je, ik zag die persconferentie waarin dan 1 september aangekondigd werd. En de dag daarna zegt de minister in de Tweede Kamer, ja, wat betreft entertainment, nou, pas als er een vaccin is en hou er rekening mee dat het een jaar of langer kan duren. Ik mis vanuit de politiek, een schouderklopje. Even van, jongens, ja, wij zijn ermee bezig. Ja? Wij laten jullie niet verslonzen. En we weten dat we pas ergens in augustus definitief iets kunnen zijn. Maar we laten je bezig. Maar je hoort nada, niente, niks. Het is zo stil alsof de microfoon uitstaat. Ja. Lisanne, hoe is het bij jou nu? Schommelt dat ook, zeg maar zo? Of merk je het bij jou wel, want ja, je bent met heel veel dingen tegelijk bezig, dat het toch wel een andere vorm heeft aangenomen? Ja, ik denk dat het gewoon per persoon afhankelijk is hoe je reageert op zo'n situatie. En misschien ook de levensfase waarin je zit. Want ik merkte juist zelf heel erg dat ik super gelukkig was in mijn werk en nog steeds. En daar ook weer heel graag in terug wil. Maar dat deze hele crisis me ook ergens geforceerd heeft om in nieuwe vormen te denken, zeg maar. Dus kijken welke skills ik moest inzetten in mijn werk, bijvoorbeeld als tourmanager. En hoe zou ik die op een andere manier kunnen inzetten. En normaal werken dus met Matt Simons en dan kan ik bij wijze van spreken volgende week in 1 keer het vliegtuig in moeten. Dus ik kon ook nooit ander type klussen aannemen waarbij ik die skills kon inzetten, want ja, voor hetzelfde geld moest ik weer weg. Dus mensen konden eigenlijk niet van me op aan. Want ik heb Matt wel altijd als prioriteit, zeg maar. Dus in die zin denk ik, bij mij kriebelde het al heel lang om eens te kijken van wat voor andere dingen er zijn. Maar deed ik dat nooit, omdat ik zo verliefd was op mijn baan bij Matt. En nog steeds. Want ik bedoel, ik werk nog steeds voor me en ik doe ook een stukje management. Dus het is niet dat het weg is. Maar ik denk voor mij persoonlijk dat het dus juist wel een nieuwe inzicht heeft gegeven. En in het begin had ik ook wel een beetje angst. En ik heb ook wel momenten dat ik gewoon... ik was in het najaar nog 2 maanden op tour. En dat is gewoon zo'n familie waarmee je dan weg bent. En als je het dan hebt over andere landen, wat je allemaal hebt gezien. En dat je dan denkt in één keer hoe klein je wereld nu is in je huisje in Utrecht, weet je wel. Dus het is niet dat ik het niet mis of dat ik er geen last van heb. Maar ik probeer het wel positief te zien, zeg maar. Omdat ik er nu ook achter kom waar ik dan... welke andere dingen ik eigenlijk met die skills die ik op heb gedaan als tourmanager ook in andere dingen kan inzetten. Plus dat ik gewoon met Typhoon en Tribe nu met een heel leuk project bezig ben. Wat wel weer met live te maken heeft. En wat wel echt keihard werk is. En misschien voor helemaal niks. Want als Rutte volgende week zegt... jongens, 1 juli gaat het niet naar 100 man. Dan hebben we al dat werk voor niks gedaan. Dan kan je vertellen dat er heel erg veel werk in zit. En voor heel veel partijen. Maar ik merk wel dat die mensen in die groep... dat je gewoon mensen voelt die allemaal denken... oké, het is super kut. We hebben allemaal gehuild. Maar nu moeten we vooruitkijken. We hebben de ruimte genomen om erbij stil te staan. Om ons kut te voelen. Maar laten we kijken wat we dan wel kunnen. Maar dat is natuurlijk niet voor iedereen zo makkelijk gezegd. Dus ik wil ook niet zo doen van, zo moet je er gewoon over nadenken. Maar voor mij geldt dat dan wel, zeg maar. Dus ik voel iets minder de ups en downs. Het is meer dat ik het met mijn ADHD-hoofd soms heel moeilijk vind om thuis van 9 tot 5 geconcentreerd aan het werk te zijn. Want normaal was het natuurlijk een balans tussen kantoor en op pad zijn. Daar heb ik meer moeite mee. Daardoor heb ik meer... soms een dipje. Klinkt ook echt als een survival knop, zeg maar, die om is gegaan. Van oké, nu moet ik zoveel mogelijk zoeken waar ik me op kan storten. Want dan hoef je misschien ook niet door die, of minder in ieder geval, door die afwisseling heen. Nog even voor de mensen die het niet kennen. Wat is de tuin van 2020 en het strand van 2020? Wat gaan jullie doen? Ja, ik even denken wat ik er allemaal over kan vertellen nu. Maar alles! We willen alles! Ja. Ik heb hier namelijk niet op geoefend, op dit soort vragen. Maar in ieder geval de tuin van 2020 en het strand van 2020. Het zijn concepten die... Het begon eigenlijk met de tuin van 2020. Het is opgezet vanuit Typhoon en Tribe. En het idee was van, oké, we willen weer wat doen. En eigenlijk begon het echt met het idee van bij Glenn, de zanger van Typhoon, in de achtertuin. Met kleedjes, 1,5 meter afstand. En dat gevoel van, oké, wat kunnen we wel? Maar daar was zijn vriendin niet zo heel erg blij mee. En
toevallig heeft hij ook heel goed contact met Magiel van Tribe. Dus op een gegeven moment eigenlijk binnen Team Typhoon en Tribe werd er gewoon wat heen en weer gebrainstormd. En toen kwamen de teams bij elkaar. Dat was begin, ik denk half april, begin mei zoiets. En toen hebben we bijna elke dag wel met elkaar geskyped om dingen vorm te geven. En wat het nu is geworden, het begon dus met de tuin. Het is een artiest, treedt op een dag 3 keer op, 3 keer een uur. Dus in principe zijn 3 shows op 1 dag. En het is natuurlijk niet te vergelijken met de reguliere fee, maar het komt wel uit. Het is niet dat je echt verlies leidt, zeg maar. Dus er is wel iets, maar het is niet te vergelijken met een fee die je krijgt als je op Pinkpop staat, weet je wel. Dus, maar dat is wel even de nieuwe tijdelijke normaal, hoop ik. En het strand van heeft te maken met DJ's. Dus het is een onderscheid tussen DJ's en andere artiesten. En bij de tuin zijn nu bevestigd Paul de Leeuw, Nikke Simon, Snelle, Treintje Oosterhuis, Wolf Sanchez, Typhoon zelf natuurlijk. Dat een beetje, Douwe Bob. Ja. Dus ja. Mag ik daarop reageren? Ja. Ik vind het natuurlijk een fantastisch initiatief. Hè? En dat laat ook zien dat we creatief in onze sector zijn. Dat is wel heel belangrijk. Hè? Ja. Alleen, waar ik heel erg bang voor ben, is dat je naar Den Haag een signaal afgeeft. Ja, luister jongens, ook binnen de maatregelen kunnen wij dit organiseren. Mm-hmm. Maar Den Haag heeft dan niet duidelijk dat je hier geen geld mee kan verdienen. Want laat mij voor alles voorop staan. Iedereen die hier aan meewerkt, die doet het gewoon vrijblijvend. Er is eigenlijk niemand die daar een goede euro aan gaat verdienen. Nou, nee, dat ben ik niet met je eens. Kosten komt. Er zit wel een businessmodel achter waardoor iedereen elke schakel in het hele proces wel iets verdient. En misschien is het niet 100%. Nou, maar het is ook niet dat het maar 20% van het geheel is of zo, zeg maar. Dus het is best wel, er zit nog best wel een goed model achter, maar het is niet te vergelijken met wat het voorheen was. Maar dat is ook wel hoe het wordt gecommuniceerd. Van, weet je, het is super kut hoe het nu is, maar we willen ook wel vooruitkijken. En zo staan ook alle artiesten erin. Want dan kan je vertellen dat we voelen echt alsof we hier met z'n allen de schouders onder zetten. En zo van, weet je wel, zo wordt het ook wel gecommuniceerd. En het is ook niet dat dit zo kan blijven doorgaan. En dat wordt vanzelf wel duidelijk. En ik denk persoonlijk ook wel dat uiteindelijk die versoepeling komt. Ik denk dat het een kwestie van tijd is. Persoonlijk denk ik inderdaad dat we al naar 1000 zouden kunnen gaan. Maar dat we dus niet een sterk genoeg front hebben als industrie die daar zich hard voor maakt. Dus daar ligt wel echt een uitdaging voor onszelf bij. Maar ik denk ook gewoon, even los van het hele businessmodel, voel je bij alle artiesten ook dat ze weer gewoon willen delen, weet je wel. Dat ze gewoon, en livestreams, ik vind het super tof dat ze het allemaal doen. De ene beter dan de ander, moet ik wel zeggen. Maar het is niet wat, in ieder geval als ik ook voor Typhoon mag spreken, niet wat de artiest dan gelukkig maakt. En ook in ons geval, komt er een album uit in het najaar. Ja, dan ben je blij dat je dat weer kan delen. En dan is het misschien wel minder succesvol financieel gezien dan voorheen. Maar wel nog steeds gewoon de moeite waard om het met z'n allen te doen. Wat jij nou zegt, is de basis van een show. De creativiteit van een artiest en onder welke omstandigheden. Ja. Weet je, net gescheiden, vrouwen, kinderen het huis uit. En daar komen de prachtigste liedjes uit. Of nu in een kamertje opgesloten zitten, de prachtigste muziek komt eruit. En nu willen we dat gaan delen. En niet delen met een scherm, maar we willen dat delen in een zaal of buiten met andere mensen. Want een optreden blijft uiteindelijk een beleving. Ja. En niet een filmpje. Nou ja, en daar, dan. Maar goed, dan krijg je wat Danny net zei. Ja, waarom niet voor een bepaald aantal mensen? Dan is het alweer mogelijk. Ja, nee, maar ik ben het ook helemaal met je eens hoor, Danny. Dus het is niet dat ik voel echt wel wat je zegt. Maar ik denk meer van, het alternatief is dan dat we allemaal onze poot stijf houden en niks gaan doen. Want wij zijn gewoon niet sterk genoeg dat er nu in één keer dat er in Den Haag in één keer wel een ander signaal gaat komen. Nee, maar wel belangrijk is bij al dit soort initiatieven die we met de sector doen, dat we wel het signaal ook blijven afgeven. Ja, luister jongens, we doen dit voor liefde voor ons vak. En liefde voor ons sector. En ook liefde voor de mensen om ons heen. Maar laat heel duidelijk zijn, we doen dit uit liefde. Maar dit kunnen wij niet doen om overeind te blijven. Dat signaal moeten we wel blijven afgeven. Want als we dat niet doen, dan komen we in Den Haag nog steeds meer in de vergetelheid. Want dan zeggen ze, ja, dat loopt toch allemaal daar. Die entertainment, die loopt wel. Ja, die is wel kleinschaliger. Mensen moeten het anders inpassen. Dan doen ze maar wat meer concertjes op een dag, maar dat loopt wel. Maar
daar moeten we gewoon voor waken. We moeten wel heel duidelijk zeggen, we doen dit omdat we ons vak missen. Ja? En we doen dit stuk omdat we denken, we lopen nou even lekker binnen. Hoe gaat het bij jullie, Michael? Wordt dat echt gecommuniceerd ook rondom Tomorrowland en dat soort dingen? Of is dat meer van, ja, we willen gewoon dat het er is, zeg maar. We willen als Tomorrowland aanwezig zijn. Bijvoorbeeld, hè, of een van de andere klussen waar je mee bezig bent. De verbinding is even niet zo heel lekker hier. Oh, sorry. Ja. Nou, het is vorige week is het officieel bekendgemaakt. En het is niet zozeer een livestream. Het is, ja, hoe moet je het zeggen? Er zit wel een dingetje bij. Het is echt een hele virtuele wereld waar je in gaat begeven. Er zit ook een enorm team aan tekenaars achter. En een hoop software is er ook voor ontwikkeld nog. Dus ja, het is wel een nieuwe slag eigenlijk. Want iedereen is natuurlijk begonnen met livestreams. En ja, ik ken zelf ook een aantal mensen die die dan gewoon de kroegen draaien. En die zoiets hadden van, nou, ik wil wat gaan doen. Dus ik ga gewoon vanuit thuis een stream doen. Wat hartstikke leuke initiatieven zijn. Maar deze partij heeft het wel enorm professioneel aangepakt, zeg maar. Met het idee dat als je mensen hiervoor laat betalen, dan moet het geen artiest vanuit zijn woonkamer zijn, maar dan moet je ook echt iets nieuws brengen en iets neerzetten. Ja. Dus de artiesten worden, die zijn ook daadwerkelijk een set aan het draaien. En er wordt alleen een hele virtuele wereld omheen gemaakt, zeg maar. Ja, maar dit noem ik omdenken. Hè. Dit noem ik gewoon echt omdenken. Hè. Dit is inderdaad echt omdenken. Ja, kijk, en dat vind ik ook goed. Dat vind ik goede initiatieven, want dan ga je nu een business creëren. Hè. Kijk, dat is een virtuele business. Hè. Kijk, het is natuurlijk voor wat toeleveranciers van licht- en luidapparatuur is die business wat minder. Maar in de virtuele sector is het wel heel erg goed. Hè. Kijk, en dat is wel heel belangrijk. Hè. Dat heb ik al eerder. Hè. We zien in andere sectoren ook. Hè. Je ziet nou ook het thuiswerken. Het is toch opeens heel populair geworden. Hè. Vroeger was het thuiswerken, dat weet ik niet. Maar als je ziet hoe ons land, onze infrastructuur dat toch heel goed aan kan. Ik ben er echt van overtuigd als we dadelijk weer naar een soort normaal mogen, dat ook heel veel mensen ook thuis blijven werken. Dat is een stukje omdenken. En dat zie ik hier ook in terug. Hè. En ik ben er ook heel blij mee, want dit betekent wel dat er voor die artiest en ook voor een hele hoop mensen er weer een boterham te verdienen valt. Wel in een stukje iets anders in vorm van de sector en de virtuele omgeving. Maar er is wel weer sector. Maar het is ook een hele vreemde gewaarwording. Want kijk, dat weet jij ook, Danny. Ik bedoel, meerdere lichtdesigners zitten gewoon in de studio. Ook bij Pinkpop staat backstage een studio. Ja. Waar je eigenlijk virtueel je show al door kan lopen. Alleen daar maak je het 95% af. En die laatste 5% die doe je nog net voordat je opgaat, zeg maar. En dan beleef je ook datgene wat je in gedachten had. Die schakel valt nu weg. Het is puur, blijft op je scherm. Het zal niet meer worden dan dat. En dat is wel heel erg raar. Ja. Het is ook even wennen, want soms denk je van, nou, dat komt straks nog wel. Oh nee, wacht, er is geen straks. Dit is wat het moet worden. En, die 5% wat je zegt, wat de toegevoegde waarde heeft, is 5% werk. Maar de waarde die is veel groter. Onbetaalbaar. Die kick die je ervan krijgt, die is er in bepaalde mate natuurlijk wel, maar anders. Ja, je hebt toch een zaal van 100 mensen, of dat 100 mensen zijn. Ja. Ik moet zeggen, 1000 mensen, die wauw is er even niet. Ik vond dat trouwens heel leuk om te zien toen wij met de documentaire van Mannen in Zwart in Polen waren bij Armin van Buuren. Dus toen waren we dus ook het werk van Michael aan het filmen. En ik stond daarbij en ik zag dus op een scherm al die lampjes en al die dingen heen en weer gaan. En ik dacht, dat vind ik wel cool. En dan kijk je naar rechts en dan zie je het opeens op een podium. En dan denk je, wow, dit is even iets heel, heel anders. En die beleving, dat is die 5%, die maakt het af. Maar Danny, neemt dat niet ook jouw angst weg? Want dat is toch precies waar deze sector op draait. Zeg maar, iedereen snapt dat het leuk is dat we nu online kunnen quizzen en dat we Zoom-sessies kunnen bekijken. En prima, maar dat scherm zijn we uiteindelijk beu. Dat heeft natuurlijk niks ermee te maken dat het vervangbaar is. Nee, dat klopt. Maar kijk, mijn angst neemt wel weg. In feite, maar kijk, we hebben een datum nodig. Dat is het. Dit zijn hele goede initiatieven. En ik denk ook dat het initiatieven zijn die dadelijk, als we weer live mogen, er blij blijven. Hè? Dit zijn dingen die niet dadelijk wegvagen. Hè? Ja. We hebben toegevoegde waarde. Toegevoegde waarde, inderdaad. We omarmen toch wel meer die technologie. Nog meer dan we al deden.
En we gaan dadelijk ook echt zien in de meetings en de kleine dingen, dat je ook eigenlijk wel V-tickets kan kopen, dat je virtueel kan meekijken met dingen. Zeker oudere mensen, ik wil nu naar het theater, ik kijk wel van thuis mee, bewijzen van. Dat soort dingen gaan echt wel komen en ook overeind blijven. Alleen voor ons is het belangrijk als de hele sector is, want we willen weten, wanneer mogen we echt weer live? Dat is gewoon wat wij nodig hebben. Want ik blijf erbij, er staat geen enkele verhouding. Hè. Ik reed laatst week naar Sittard rijden door het mooie dorpje Amsterdam, Oorsbeek. En daar is er een sportschool. Die zet 3 hele grote tenten buiten neer. Die zet er 3 zeilen mee, dus eigenlijk ben je binnen. En die mag daar gewoon met 100 mensen sporten. Dan denk ik bij mezelf, ja, wie hou je nou voor de gek? En dat is hetgene wat gewoon gebeurt. Houden we onszelf voor de gek? Of houdt de politiek ons voor de gek? Of houden mensen elkaar voor de gek? Maar dat is gewoon heel jammer. Kijk, want alle sectoren krijgen ruimte. Maken daar ook gretig gebruik van. Soms ook wel tot op het randje en wel iets verder. Dat zou ik ook doen als ondernemer. Want daar ben je voor ondernemer voor. Je zoekt de grenzen op. Maar onze sector wordt gewoon echt continu aan banden gehouden. Wij mogen niks. We mogen niet links, we mogen niet rechts. Alle goede initiatieven worden eigenlijk meteen weg. Nee, je moet het maar zoeken binnen de kaders die er zijn. Maar die kaders zijn niet werkbaar. Ja. Niet werkbaar als je geld wil verdienen in onze sector. Danny, hoe komt het dan dat de ambassadeur van de festivals, koning Willem-Alexander, die zegt van fantastisch al die festivals, dat niet verder komt? Nou, ik denk dat omdat hij wellicht dat mooi in zijn toespraak heeft gezegd. Maar of hij nou echt een ambassadeur is, dat weet ik niet. Want... Ja, ik bedoel, dat is de enige, dat is de enige die ik heb gehoord van, ja, het is belangrijk. Ik heb vanuit Den Haag, zonder dat ik kritiek wil uiten op de regering, want het lijkt me ook een halve job. Maar vanuit Den Haag heb ik niemand horen zeggen van, het is belangrijk. Het enige wat ik hoor, en wat ik lees over het RIVM, jullie zijn de laatste die open gaan. Ja. Maar dan kom je eigenlijk weer terug op waar we het op het begin over hadden. Zeg maar over, er moet en een datum komen en er moet wellicht ook een helder signaal afgegeven worden. Wat al enigszins op gang is gebracht door Liefde met Muziek. Wat met speldenprikken aangevuld wordt. En waar wellicht met nog een vuist op tafel verder mee moet worden gegaan. Wat gaan jullie doen de komende tijd? Is er actie of is er juist dat omdenken en proberen om andere dingen te verzinnen om mee bezig te zijn, behalve de woonkamer nog eens opknappen? Ja, een keer. Niks over jullie ruimtes, hè? Ja, wat ben je aan het doen, Danny? Waar ben je mee bezig? Kijk, we hebben natuurlijk een stukje installatie, verkopen, dat blijft wel doorlopen. Gelukkig zijn we nu wel al bezig met voorbereidingen voor volgend jaar. Wat ik zei, we zitten wel in het transport, logistiek doen we wat dingen op dit moment. Maar het is gewoon wel blijven omdenken. Kijk, iedereen stort zich ook een beetje op de safety producten. Die markt is nou ook gigantisch overspoeld, laat het ook even op staan. Ja, er zijn wel hele goede initiatieven. Maar ook daar merken wij als leverancier van dat soort producten. Want ook onze leveranciers gaan omdenken. Dat is ook heel belangrijk. Je ziet ook hoe veerkrachtig onze branche is. Tot daar ook de overheden heel bepalend zijn. Er zijn hele mooie initiatieven van veiligheidsproducten. Die heel veel problematieken die nu zijn, kunnen wegnemen. Alleen, er is geen duidelijkheid wie welke beslissing kan nemen tot het wel of niet mag. Ja. Wat mag je nu wel en wat mag je nu niet inzetten? En dan worden mensen huiverig, want dan ga ik nu investeren in producten die eigenlijk supergoed zijn, die heel veel betekenen en een hele grote toegevoegde waarde hebben. Maar het kan best zijn tot morgen de overheid zegt en Den Haag belt, ja, maar dat product dat mag eigenlijk helemaal niet. Ja. Dus dat gaan we ook niet doen. En dat merken wij heel erg. Dus, Nou, wat ik aan het doen ben, ik ben gevraagd door het Vista College om een aantal studenten te helpen. De studenten van de opleiding evenementenorganisatie. De jeugd heeft de toekomst om die te helpen bij hun examen. En ik vind dat, geweldig om te doen. En dan denk ik van, hoe triest vind ik het eigenlijk dat je die mensen naar een examen helpt. En dadelijk zitten ze al in een situatie dat ze geen werk hebben. Maar dan denk ik van de andere kant ook, waarom kan ik mijn expertise, want ik doe dit al 40 jaar, waarom zou ik dit niet overdragen op een andere generatie, op een jongere generatie? En ik vind het ontzettend leuk.
En het is ook, denk ik, wel wordt ook goed ontvangen door de mensen. En dan denk ik van, ja, dat vind ik dan weer een beetje omdenken. Van, nou, dan ga ik een beetje leraar zijn. Ja, ik heb het jaren gedaan, dus ik weet er alles van. Ja. Nee, maar ook vooral dat je zegt van het is ook de jeugd. Het is de jeugd die de toekomst heeft. Ja. Ik heb op een gegeven moment heb ik gedacht van ja, weet je, als ze nou tegen mij zouden zeggen van je gaat nu met AOW, met vervroegde corona-AOW. En dan krijgt de jeugd, die krijgt de kans om dingen te doen, zodat ze ook hun hypotheek en een huis en een gezin kunnen stichten. En ik heb het nog 40 jaar gedaan en dan kan ik aan de zijlijn nog wat doen. Ik zeg, nou, ik zou dat ook niet een verkeerd gedachtegoed vinden om daarover over na te denken. Niet dat ik stil wil zitten, maar dan denk ik van ja, wacht even, Nederland moet over 20, 30 jaar ook door. En dan zitten wij bij de rolstoeldisco. Maar dan moet wel iemand anders het licht en het geluid aandoen. Ja. Dus, nee, en ik ben ook heel nauw betrokken bij de opleiding bij Visual College, bij Kunsttheater en Media. Ja, nieuwe honden. Ja. En ik ook eigenlijk met de collega's daar ook in gesprek. En ik maak ook wel heel grote bezorgdheid, want vooral de mensen die nou in examenjaar zitten. Ja, hoe triest het ook is, hè? Je bent zo op dit moment opleiden voor de werkloosheid. Hè? En hoe hard het ook is. Hè? Kijk, uiteindelijk gaat het werk wel komen, daar ben ik ook stevast van overtuigd. Maar er is niks zuurders om eigenlijk in deze periode je diplomaatje te krijgen. Ja. Hè, waar je heel hard voor hebt gewerkt en iets wil bereiken in deze sector. En eigenlijk sta je meteen stil. Hè? Ja. Maar wat te denken van praktijkstages? Als je het hebt over Vista, popmuziek, drama, podiumtechniek, evenementenorganisatie. Waar gaan die hun praktijk doen? Ja, dat klopt. Eigenlijk, we zijn bij dat ook een stagebedrijf. En, ja, goed, en we hebben ook met de docenten daar nou contact over. En zeggen, ja, wat willen jullie met stagiaires in september? Wij weten eigenlijk zelf ook niet wat we ermee aan moeten. Zeg, de datum, daar heb je het weer. Ja, de datum. Zeg, vooralsnog gaan we er gewoon vanuit, laat maar gewoon komen. En zeg, we zullen dan wel zien wat het brengt en wat het is. Zeg, maar ik snap ook, iedereen moet vooruit. Hè? Want we moeten ook wel vooruit blijven denken. Want als we niet vooruit blijven denken, dan doen we onszelf gewoon tekort en blijven we echt stilstaan. Ja. Ja, welk advies zou je dan meegeven aan of studenten die nu het veld in zouden gaan of mensen die er nu op dit moment in zitten? Blijf doorgaan. Blijf vooral doorgaan. Blijf doorgaan met je vak. Blijf doorgaan met je vak. En als je wat zijsprongetjes kunt maken om aan het eten te blijven en wat geld te verdienen door met een busje te gaan rijden, prima. Maar blijf met je vak bezig. We moeten met ons vak bezig blijven. Want we hebben die kennis. We staan aan de top. Ik bedoel, als je kijkt naar wat Michael en bijvoorbeeld dan de hele dance. Ja? Het concertgebouw en dance, dat staat voor mij op éénzelfde niveau, hoor. Dat is echt wereldklasse. Ik denk als je gewoon wereldwijd kijkt, dat je het niveau vanuit Nederland, dat is gewoon het hoogste niveau wat er is in onze entertainment sector. Maar wij zijn zo ver, daar kunnen heel weinig landen aan tippen. Ja, maar ook wat je toen net noemde, van wij hebben goede infra. Wij hebben bijvoorbeeld, denk ik, het beste internet van heel de wereld. Komt natuurlijk. Kun je er maar beter gebruik van maken. Wat zeg je? Ja, maar... Kun je er maar beter gebruik van maken. Ja, zeker. Maar ook omdat we zo'n klein landje zijn, is die infra fantastisch. Dus we kunnen communiceren, we kunnen dingen doen. En dat gaat geweldig. Ja. Je zou nog maar in Italië wonen. Wat ga je de komende tijd doen en wat zou je mensen nog mee willen geven? Nou, ik ben absoluut ermee eens dat je blijft zeker doorgaan. Weet je, het komt goed. Mensen willen, kunnen en mogen nu niet, maar het gaat wel weer goed komen. En de vraag is wanneer. Ik heb er niet heel veel vertrouwen meer in dat het dit jaar nog gaat gebeuren. Maar het komt goed. En weet je, zodra als de deuren weer open gaan, dan zijn er waarschijnlijk een hoop omgevallen. Ook collega's van ons die misschien totaal iets anders zijn moeten gaan doen of echt weer omhoog moeten krabbelen. Maar het gaat goed komen. Weet je, de branche die gaat weer opkrabbelen en misschien moeten we het met allemaal even met iets minder gaan doen. Maar ja. Waarom minder? Waarom minder? Nou ja, kijk, als jij nu gewoon een half jaar geen inkomen hebt, dan zou je bepaalde investeringen niet kunnen doen.
Op die manier, ja. Ja, kijk, ik had een aantal investeringen in gedachten voor dit jaar. Ik was vrij kort weer freelance ben. Mhm. Die heb ik echt even in de koelkast moeten gaan zetten. Maar eerst moet Ja. de hypotheek gewoon betaald kan blijven Ja. worden. Ja. Want ik denk Maar weet je, dat Jerry dat ook heeft, hè? het komt goed. En, En laten we onszelf blijven ontwikkelen. Ik bedoel, Ja. ik ben wat ja, maar dat is wat je heel veel ziet. cursussen. Ik ben ook dingen aan het doen nu die ik eigenlijk ook die je jarenlang hebt moeten laten liggen, omdat je er gewoon geen tijd voor hebt. Want het is één grote reus en als je thuis bent, ben je blij dat je thuis bent. En nu heb je de tijd om andere dingen te doen en ik grijp dat ook aan. En, weet je, het is te fantastisch. Ik heb ook zitten denken van, joh, moet ik niet iets anders gaan doen? Maar ik kan niks anders. Ik heb 2 maanden mijn huis afgemaakt en het is klaar nu. En nee, ik wil toch weer iets met wandelen doen. Want, wat anders? Ja, we kunnen niks anders, toch? Ja. En ik denk ook wel dat het ook wel sterk ons vak en ook wel van onze branche is. Hè. Kijk, buiten de begrafenisbranche is ook de vrije tijdsector heel belangrijk. Ja, want hoe dan ook, hoe goed het gaat in de wereld, hoe slecht gaat in de wereld, iedereen wil uiteindelijk toch geëntertained worden. Ja. Lisanne, wat zou jij nog meegeven? Ik ben zelf afgestudeerd in de crisis in 2011. Dus ik weet hoe het is om van school af te komen en niet direct werk te hebben. En wederom heeft mij dat toen geforceerd om maar naar nieuwe mogelijkheden te zoeken. Dus ik geloof er wel heel erg in. Ik snap dat het echt een klote tijd is om uit je opleiding te komen. En op het moment zelf zal het heel kut voelen. Maar ik geloof er wel in dat er heel veel dingen zijn die je kan. Dus ga dan kijken naar andere dingen die je kan. Of als je echt maar die specifieke droom hebt, ga dan kijken wat je nu tijdelijk 2 jaar kan doen. En wat jullie eigenlijk allemaal zeggen, ontwikkel jezelf verder. Ik noemde het na mijn afstuderen ook gewoon de 2 jaar durende speeltuin die ik voor mezelf creëerde. Van ik kan nog 2 jaar master gaan volgen. Of ik kan 2 jaar gewoon met mensen koffie gaan drinken in de industrie. En meelopen en op die manier leren en mijn netwerk opbouwen. Dat leverde dan geen geld op. Dat deed ik dan bij bijles geven en weet ik veel wat ik allemaal toen deed. En dat heeft mij wel gebracht waar ik nu ben. En dat was dus niet met werk in de sector. Dus ik zou gewoon zeggen, blijf jezelf ontwikkelen en die droom, werk naartoe. Nou ben ik heel benieuwd. Deze vraag heb ik aan de muzikanten de vorige keer gesteld, maar bij jullie vind ik hem misschien alsnog interessanter. We hebben het over werken in de sector gehad, maar eigenlijk weinig over muziek. Hoeveel muziek hebben jullie geluisterd de afgelopen tijd? Hebben jullie nog nieuwe artiesten ontdekt? Staat Spotify aan of is het stil in huis? Nou, ik ben daar heel eerlijk in. Ik niet. Ik leef in een misschien muzikaal in een iets andere wereld, ondanks dat ik erin... Maar wat ik wel gedaan heb, is ik heb mijn minidiscs weer eens tevoorschijn gehaald. En gekeken wat ik allemaal in de afgelopen 20, 30 jaar gemaakt heb aan bijvoorbeeld aan theatereffecten. En dat ding dan weer eens erin stoppen, een koptelefoon op, mijn portable minidiscje meenemen. Ja, en bijvoorbeeld als je kijkt naar de microfoons, deze microfoons die heb ik weer bekabeld, getest en ze doen het allemaal. En dan denk ik van, nou dat vind ik leuke dingen om te doen. Maar ik ben niet dat ik nieuwe muziek bewust ga luisteren. Maar dat heb ik nooit gedaan. Dat is niet omdat ik het niet mooi vind, maar het is gewoon zo. Michael, ik zag jou al meteen knikken, geloof ik. Nou, ik heb gewoon een maand lang het lekker stilgehouden. Want het was, weet je, het kromme is een beetje wat ik net ook al zei. Ik denk dat het voor ons allemaal geldt. We zijn al zo lang allemaal aan het doorknallen. En het gaat maar door. Ik bedoel, als ik nu kijk, het echt zware toeren, dat zit nu al 9 jaar aan de benen. En opeens is er die rem. Boom. Van de een op de andere dag is het klaar. En dan heb je eigenlijk ook even zoiets van, nou, misschien is het even goed om eens even weer met beide benen terug op aarde te komen. Dan heb je echt geen zin in muziek. Maar goed, dat duurt een paar weken en dan begint het toch wel weer. En daarnaast je lichaam, die is ook helemaal, nog steeds aan het revalideren volgens mij. Maar nu wordt het wel weer tijd. Ja. Als ik nu inderdaad wat leuke muziek hoor, dan denk ik van, gaat toch weer... Gaat ook wat kriebelen. Ja. Gaat het toch weer kriebelen aan. Ja. Kijk, muziek is belangrijk. Hè? De radio staat hier altijd aan. En nieuwe dingen zijn altijd heel erg leuk om te horen.
Ook wel de dingen die al bekend zijn. Dus muziek blijft gewoon heel belangrijk. Muziek blijft ook heel erg, ik vind het heel relaxgevend. Maar ik merk wel, als je kijkt nu naar deze periode, je krijgt wel meer tijd voor jezelf. Ook meer tijd voor je familie, je gezin, wat dingen ontplooien. Je gaat ook anders erin staan. Wij zijn mensen, we zijn 24/7 bezig, het hele jaar door. Ons dat blijft maar door. Daar is het, kijk, want wanneer anderen vrij hebben, zijn wij aan het werk. Ja. En dat merk ik ook. Kijk, nu ook. En ik vond het heel mooi. Mijn vriendin zei afgelopen week. Ja, zegt ze. Eigenlijk vind ik het wel heel lekker zo. Want ik heb je in de zomer, ik mis je altijd. Want ja, goed. Ik doe dan productie van Park City Live. En ik zou nou eigenlijk vanaf gisteren vol in de productie zitten. En ik ben daar gewoon 4 weken mee bezig. In totaliteit. En dat is precies in die periode wanneer andere mensen echt vrij hebben. En we worden echt gewoon de vakantie beginnen. En dan zegt ze, eigenlijk vind ik het wel heel lekker dat je thuis bent. Maar zeg ik, maar ja goed, dat is ook wel heel leuk. Maar ja, je mist wel die kriebel van het vak. Je mist wel bezig zijn met iets naartoe bouwen en iets neerzetten. En uiteindelijk weer resultaat maken. En eigenlijk, ik vind het altijd het mooiste om te zien als andere mensen genieten. En denk dat dat in ons vak wel heel belangrijk is. Daar krijg ik gewoon emotie van. Als ik dan kijk en ik sta dan aan de zijkant van zo'n podium en ik zie dan gewoon 15.000 mensen op en neer gaan. En denk dan hebben we toch iets heel moois bereikt. Ja. En dat zijn wel dingen die ik gewoon mis. Ik mis echt wel die emotie van dat we eigenlijk iets brengen voor anderen. Dat we eigenlijk ons opofferen en ervoor gaan en iets neerzetten. En dat anderen eigenlijk gewoon zeggen, dit is gewoon te gek, die komen we zo graag en dat is wauw. En in alle opzichten. En dat denk ik dat er wel nog het meeste mist. Ja. En Lisanne, bij jou? Qua muziek, ik heb eigenlijk altijd gewoon iets van geluid op de achtergrond aanstaan. Dat vind ik altijd heel fijn. Dus ik heb vaak gewoon playlisten aanstaan als ik aan het werk ben. En in de auto luister ik altijd radio, omdat ik ben niet per se fan van radio meer, omdat ik gewoon wil weten wat er speelt en wat er gaande is. Omdat ik dat ook een soort van plicht vind vanuit management, dat je gewoon weet wat er gaande is. Dus ik luister wel echt elke dag muziek, ook wel veel podcasts en zo. Maar het is niet dat ik nu specifiek heel veel naar nieuwe dingen luister of zo. Maar mijn werkdagen zijn gewoon anders geworden, maar niet per se minder rustig. Dus het is niet dat ik denk, nu ga ik eens helemaal verdiepen in die muziek van die artiest of zo. Dus het is in die zin wel hetzelfde gebleven. Ja. Jongens, mag ik jullie allemaal enorm bedanken voor jullie tijd vanavond. Graag gedaan. Graag gedaan. En laten we zoveel mogelijk samen streven naar die datum, of in ieder geval naar dat eerste punt waarop dingen anders gaan. Trek vooral ook aan de bel als je daar initiatieven over hebt of ideeën over hebt. Ton had er al 1, die gaat die volgens mij achter de coulissen nog even delen. Ja, hoor. Als we het samen moeten doen, Ton, dan moet het daarna wel ook naar buiten. Dat snap je, hè? Dat wordt uiteindelijk dan wel ook... Nee, we gaan het samen doen, maar ik ga het idee niet nu... Online delen. Online, Maar misschien moeten we sowieso even, ik weet niet of dit is opgenomen, maar als we dit nou even naar Den Haag sturen. Hier hebben we een mooi ons setje gedaan. Ja. Dan Ton ook met zijn vervroegde ANW, dus dan kan dat ook wel meteen daarheen. Je kunt vanavond de tv aanzetten. Je kunt ook even een uurtje naar het voorprogramma kijken. Ja. Dit zijn onze telefoonnummers. We horen het morgen graag. Ja. Bankrekeningnummers ook, hè? Ja, meteen erbij. Declaratieformulieren. Ja. Jongens, hartstikke bedankt. Dit was de 3e editie van het voorprogramma. Het is terug te kijken op Facebook onder andere. En de 4e editie, die komt er ook aan. Oh, Jessie, sorry, dat had ik natuurlijk moeten weten. 2 juli is de 4e editie, donderdag. Daarna hebben we een zomerstop, dus dat is dan voor even de laatste. Dus zorg er vooral voor dat je hem nog even in je agenda zet. Dank jullie wel, Ton Derks, Michael Severens, Danny Retsko en Lisanne Middag voor jullie tijd. En tot de volgende keer. Tot ziens. Hoi. Doei. Doei. Zijn we nog live? Of niet? Nee, we zijn niet meer live. Ja, bij mij staat nog altijd record boven. Recording. Oh ja,